Ladies and gentlemen, I just witnessed a high-stand Vanguard Drive, slightly past Coke. The people is gun pointing, the people, traffic is riding in the wrong way. Please stay away from Vanguard Drive. There's a big heist, there's money lying all over on the floor. There's a G4S van driving with us in front of us now. The traffic on the opposite side is driving on the wrong way. Going to Mitchell's Plain is not okay. There's gun pointing going on, there's money lying on the floor. Don't go that way. Yo, Fanny, hulle bom my ding. Hulle bom my ding, my bro. Daar is een rijder, een Suzo-rijderij. Dat is een Suzo-rijderij. Yo, my bro, sien zo, het is gezien hoe bom my ding. Waar is die boeren, my bro? Die ouwens van Verdullen het weggehaald op nou. Ja, hij zoekt wat daar gestaan. Zie hij rijden. Daar leiden de giel. Daar leiden de giel. Yo, kijk hoe skittelen. Hij spot, hij pakt hem. Hij spot, hij pakt hem. Hij pakt de giel. Ja. Hij pakt hem met een giel, mijn broer. Daar is die boeren, daar schiet die boeren. Nee, daar gaat hij pakken. Nee, daar staat die andere ding nog.